Ha, goeie. Ja, goeie. Wat wie iemand van? We zijn even aan het praten. Ja. Dus, want hij gaat verwiezen. Want je bent bolje. Ja. Maar ja, ik zie het daar. Zijn huis zit te kijken, dus hij gaat voort. Oh, Dus, nou ja, dan krijgen we een eigen bord. en dat gaat je weer heel hut, hè? Na je bolje. Of een hoesverkeerpje. Ja, dat is niet zo heel simpel, want hij was al bijna verkocht. En dan gaat het niet door. Nou, dan moet je toch weer even omschakelen. Ja. Want ik ga naar Wanneperveen, dus ik ga de provincie verlaten. Ja, En waar ga je heen? Wanneperveen. Waar leidt dat? Drenthe? Dat is tussen Meppel en Giethoorn ligt dat. Ja, in de kop van Overijssel. Ja. Ja. Want wie je uitschoon op Friesland? Ja. Ja. Nee hoor. Nee. Mijn vriendin die wil hier niet wonen. Dus we gaan een stukje naar het zuiden. Mijn vriendin die komt uit Heerenveen, maar die wil hier in Morra niet wonen. Daar waait het hard, het is er te koud. Dat mag ik allemaal niet zeggen natuurlijk, want ik moet het huis nog verkopen. Maar het is hier, nee, het is hier prachtig. Ik ben hier hartstikke mooi. Dus ja, ik vind het heerlijk hier. We zijn hier nu bijna 4 jaar, maar het is schitterend. Dus als we nou vast even een kennismeidje kennen met een naaie bofvrouw, voor de meesten niet het. Wat is het zo leuk om in Morra te ween? Nou, de meesten die ben gewoon heel iep hier en er zit hier eigenlijk liek tussen. Dus ze ja, zo'n helsje zeg maar. Dus dat is gewoon een heel warm gevoel hier. Ik voelde me hier liek thuis. Dus dat is echt super. Dus dat jouw jou nou wel op als je Morra verlitten. Ik vind het verschrikkelijk. Want elke keer als ik hier ben, dan sta ik eerst een half uur sta ik zo met mijn kop in de wind uit te kijken over de landerij. Ja, dat ga ik allemaal missen. Ja, ja, dat is vreselijk. Het loopt allemaal een beetje vreemd, want ik heb het te koop gezet voor een enorme hoge prijs. Maar dat zei die makelaar, ja, stel je voor dat het nou fout gaat tussen jou en je vriendinnetje straks, dan moet jij ook de hoofdprijs betalen. Dus je moet het gewoon verkopen voor de marktwaarde. En we hebben het te koop gezet voor die hele belachelijk hoge prijs. En dat werd onmiddellijk overboden. En wat voor belachelijke prijs hier jou erop staat? 189.000. En het mooiste plekje in Friesland. Eerlijk waar. Ja. Nee, dat is deze. Daar weet je jou al. Ja. Ja. Nou, ik zou dus een heel veel succes bij de verkeer van jouw huis. En nou ja, ik hoop voor jou dat het wel net slag is. Maar, Zal wel... Stil hoor. Mijn vriendin mag dat niet horen natuurlijk. Hè. Dus ja, nee, dat komt wel goed. Ja hoor, volgend voorjaar als het weer een beetje warmer wordt, dan is het hier zo fantastisch mooi, dan wil iedereen hier wonen. ik denk dat jou in Kwatten wel naar je body hebben. Ik denk het wel, ja. Dat denk ik wel. We zorgen het wel.